vuur door wagen houden, vier een goed idee. Met dikke bulles van papier maché. Vier hamerde en sjoesterde bis 3 uur in de nacht. Het woerde allemaal goed en verschonde dat verwacht. Vier bouwden in de bloemenschuur gevaard door de Frans. Maar wie het endelijk verig wordt, toen zak in insterhand. Daar komen vernoes van zijn leven met nog route. Dat kind vernoes van zijn leven uit de schuur. Daar komen vernoes van zijn leven met nog route. Dat kind vernoes van zijn leven door geen muur. In de boekel van het deuien en de nerven ram kapot. Daar komen vernoes van zijn leven met nog route. 2-maal afgezet en nog te kort. 4 handen aangetrokken en met 11 man geduid. De waan wordt er veel te goed gegruid. Wat handvuur was gevregeld, al de duivel geprobeerd. Van al dat schurgen is ons oude waan verschangeleerd. 4 handgersens op lager, maar verkriegen het niet goed. Nu wel toch met de brandweer, want er wordt toch al goed. Daar komen vernoes van zijn leven met nog route. Dat kind vernoes van zijn leven uit de schuur. Daar komen vernoes van zijn leven met nog route. Dat kind vernoes van zijn leven door geen muur. In de boekel van het deuien en de nerven ram kapot. Daar komen vernoes van zijn leven met nog route. 2-maal afgezet en nog te kort. 4 handen met de deur gezegd en handen heng voor kweten. 4 druimden van de eerste dienst en kennen 4 vergeten. Daar komen vernoes van zijn leven met nog route. Dat kind vernoes van zijn leven uit de schuur. Daar komen vernoes van zijn leven met nog route. Dat kind vernoes van zijn leven door geen duur. In de boekel van het deuien en de nerven ram kapot. Daar komen vernoes van zijn leven met nog route. 2-maal afgezet en nog te kort. 2-maal